Ciao a tutti. Sono Joshua. Ciao a tutti, belli e brutti. Yup. There we go. Come te non ce n'è, ciò che pensavo mentre io sognavo che la mia squadra preferita, l'amor della mia vita, giocava una partita ed era favorita. Visto il nuovo acquisto, cioè il sottoscritto, si sente già il fischietto e subito sto campo si fa stretto. La sfida al vertice, tanto che gioco fianco a fianco del grande Franco Baresi. Già dei palloni presi, gli avversari sono tesi e dopo 2 azioni già ci sembrano arresi. Fatto sta che Billy Costa curta, parte, scatta, tira in porta ed il pallone con facilità la linea varca. 1-0, palla al centro, il CT è contento e canta Ale, oh, oggi è il primo gol di una lunga serie già iniziata da un bel po'. Come te, non ce n'è. Come te, non ce n'è. Arriva la palla alla scopo e mi giro, la passo a Biro che fa partire un tiro. 2-0. Si spera di fare festa grande stasera quando Rivera riprende la sera, tira così forte che fuori la rete si alzano le brigate rosse e nere stanno urlando, la fossa dei leoni e il comando stigre, il pubblico acclama e la Van Basten chiama alla tensione, Maldini e sale, l'azione è ripresa, sta formazione a sorpresa, è sempre stato il mio sogno e mo ci gioco in difesa, da sotto fa un tiro d'effetto, Leonardo uno stop di petto, giochetto di piede, passaggio stretto di piatto, a raga che grossa, la palla passa sopra un difensore che stramazza, servito il pallone in centro area, colpo di testa di traversa, allora George Weah. You say you have a dream is to be with the Milan team. But let me tell you something, the elevator score is low when the balls do something. If you wanna be in the number, you gotta be a true player. Prendesi il pallone qui e infila il quarto gol per il Milan AC. Il primo a festeggiarlo è Savic vice, la notizia è data anche al TG. Come te, Off the mic, off the mic, off the mic, non ce n'è. off the mic, off the mic, off the mic. Amber van den Berg heeft dit weekend een heel bijzondere voetbaltrip gemaakt. Het voetbaltalent van AC Dronten was afgelopen weekend te gast bij de Italiaanse topclub AC Milan. Ze had deze uitverkiezing te danken aan het AC Milan Junior Camp dat vorig jaar in Haarlem werd gehouden. Amber werd daaruit 150 andere jeugdvoetballers gekozen als meest veelbelovend voetbaltalent. Samen met 18 andere Nederlandse talenten kreeg Amber in Italië training van oud-Milan-spelers, mocht ze een wedstrijd spelen en was ze aanwezig bij de wedstrijd in de Serie A tegen AC Milan en FC Torino. De reis heeft grote indruk gemaakt op de 12-jarige Amber. Ja, was echt geweldig. Dat zou ik echt nooit meer vergeten. Want wat heb je allemaal beleefd? Ik heb spelers ontmoet. Ik heb getraind. Ik heb een wedstrijd bijgewoond. Nou, dat maak je ook niet zo vaak nooit. Nee, je hebt de wedstrijd gezien van AC Milan tegen Torino. Nu wil het toeval dat daar net Clarence Seedorf uit Almere, dat die daar de trainer is geworden, hè? Ja. Heb je hem nog gesproken? Nee, dat niet. Heeft hij je wel zien spelen of weet je niet? Nee. Nee. Want je hebt een wedstrijd gespeeld, zeg je. Wat was dat precies voor wedstrijd? Het was een toernooi tegen de jeugd van AC Milan. En hoe is dat afgelopen? Nou, wel verloren, maar wel goed gespeeld dus. Ja, je hebt veel training gekregen en ook nog van bekende voetballers? Nee. Oudspelers. Oudspelers. En was je de enige Nederlander of waren er nog meer? Er waren er nog meer. Hoeveel waren dat er? 19. Oké, dus een hele groep. Ja. En mocht je daar nog een keertje terugkomen of was dit eenmalig? Ja, wat gaat er gebeuren in jouw carrière? Nou, hopelijk mag ik bij een profclub gaan spelen. Want ik heb begrepen dat je ook bij een profclub in Nederland mag komen op stage. Ja. En dat is? Twente. FC Twente. En wanneer gaat dat gebeuren? Hier in februari. In februari. Ja. En als dat goed gaat, dan heb je een grote kans dat je die overstap gaat maken? Ja. Want wat is jouw grote voorbeeld in de voetballerij? Cristiano Ronaldo. Gaan we ongetwijfeld meer van horen. En bedoel ik niet Ronaldo, maar de 12-jarige Amber van den Berg uit Dronten.
Sono Joshua, ciao a tutti belli e brutti.